vrijwilligerswerk gedaan in het museum. Ik Bij de heemkundevereniging. Dat was het. Wat bleef? Daar zijn we wel eens geweest, ja, in dat museum. Ja. Ja. Heb je nog enig idee wie lang dat geleden wordt? Minstens 4, 5 jaar. 4, 5 jaar? Ja. Oké. Ja, ik keek even op mijn horloge, want je zei het van, we komen net van het werk af, maar dat is dus vrijwilligerswerk in het museum. Ja. Ja. Wat heb je gedaan? Nou, we zijn daar bezig met... Tot ziens, hè? Gijs toe... ja, dat moet naar het ziekenhuis. Nee, we zijn daar bezig met een groep die zijn met de bibliotheek bezig. En we zijn met een andere groepje bezig met de voorbereiding van een nieuwe tentoonstelling. Vertel, tipje van de sluier. We zijn ons bezig aan het houden met de veranderingen in de 60er, 70er jaren in de sociale context van de gemeenschap, van het plattelandje ook. Van wie het eigenlijk wie alles, iedereen naar koos en kort bij woord. Wie de mensen allemaal anders werden en de wereld groter werden voor iedereen en dat ineens afstand is. De wereld ging open voor de mensen. Ja. Maar dat was niet bevorderlijk voor de sociale cohesie. Nou, dat zijn van nu en onderzoeken. Daar is geen angst van de plaats gekomen. En de vraag is natuurlijk of het vroeger altijd beter wordt. Dat kan wel, maar het hoeft niet natuurlijk. En dat is een beetje... En daar zitten we een beetje met een stoeien van wat er nu uit gaat komen. Wat vind je zelf? Waar is het vroeger, die jaren 60, 70? Ja, kijk, ik ben van de jaren 60, dus ja, ik ook. Ik heb alle revoluties metgemaakt. En kijk, dat we toen het heft in eigen handje hebben genomen, dat was wel erg goed. Er is ook veel uit voortgekomen, dat klopt ook wel. Alleen denk ik dat, maar ja goed, dat is ieder... Kijk daar op zijn eigen manier. Ja. Het individualisme misschien een beetje te sterk de overhand heeft gekregen. En dat het solidaire, het samen zich verantwoordelijk voelen en ook accepteren dat er op een gegeven moment luizen die gaat makkelijk in en anderen die gaat moeilijker en die duiken en ruk nodig hebben. Ik denk dat dat een beetje aan het veranderen is. Ja. Dat we te zeer afhankelijk hebben gemaakt van grote instanties die dat voor ons regelen. En dan krijgen we zo gaat weer de toeslagaffaire en dat je nog zegt. Ja. Vind ik dat wel leuk. Je zegt van ik ben immers van de jaren 60. Ja. Wie heb je de jaren 70 beleefd? Laat ik zo zeggen, de flower power tijd en de tijd van alles delen en heel veel dingen samen doen. Dat gevoel van samen zijn. Nou, ik heb dat als heel erg positief ervaren. Waarom? Omdat we met, we worden actieve, enthousiaste jongelui die dingen ondernomen. Ik ben zelf betrokken geweest bij het opboeren van een paar scholenveeltjes en onderwijs hier in de streek. En veel kostte dat door wat verwoorden. De tijd van de middenschool. En we kregen ruimte om te experimenteren. Dat hebben we dus ook gedaan. Dat deed Van Nederlijn, maar dat deed ze. De wachten sneden op initiatieven van bovenavond, toen broos gewoon van honger op en dan zaten we zo we dat eens aanpakken en dan pakten we dat aan en dan gingen we dat doen. Ja. Dat was wel, dat vond ik wel geweldig. En dat mis ik dus nu, omdat ze nu moeten alles experimenten mogen er meer, of het moet eerst van tevoren 26 keer gewaarborgd zijn dat dit gebeurt en dat gebeurt. Ik bedoel, tegenwoordig moet iedereen zijn plasje erover doen, hè? Nou, maar dat vind ik nog niet erg. Ik bedoel, als ze zich dan maar laten geweren. Kijk, als ze zich laten experimenteren, betekent dat ze dingen gaan doen. Ja. En dat kan fout gaan, dan moet ze alleen voorzichtig zijn. In die zin van, als ze merkt dat het fout gaat, moet ze het ook terug kunnen draaien. Maar wat dus nu gebeurt, is dat moeten eerst van tevoren alle protocollen, hongerdouchen dingen moeten af. Ja. Voordat ze het experiment begint. Ja, dan is het al zo toegetoond dat er een hele hoop wat vroeger ging, dat gaat allemaal niet meer. En dat is een beetje, ja, dat vind ik een beetje jammer aan deze maatschappij. Ja, dat heeft ook te maken met het feit dat we in een klein maatschappij terecht zijn gekomen. Ja, iedereen heeft zich ingedekt, hè? Tegen verantwoordelijkheden. Ze trekken de wabbelhanger. Dan zeggen ze tegen dicht toe is het shout en dan moesten ze weer... Ja, dat is een beetje jammer. Ze hebben een wabbel hangen. Dan hebben ze aan de wabbel hangen. Hebben ze het aan de wabbel hangen? Ja, dat is... Joost Meester, company uit de controle. Wat je bedoelt, maar wat is een wabbel? Een wabbel, dit is een wabbel.
En de vod? Ja. Oké. Ja. Een wabbel. En dat is een echt Posters woord. Hè. Zo, Een wabbel. Ja. Oké. Ja. Ik vind dat altijd wel. Dat is Dus in een volumineuze bol. Oké, ja. Dus een wabbelgaat is eigenlijk net zoiets wie een vodlog. Nou. Nee. Een vodlog is gedaan. En een wabbel, dan heb je het over de batsen. Ja, over de batsen. Het Ja. koppel van batsen. Ja. Dat En een vormt vodlog is wabbel. de ruimte ertussen. Ja, dat is waar. Ja. Hey, wie ziet jij bij het museum terechtgekomen? Nou, ik heb heel vroeger ben ik een tijd voorzitter geweest van de heemkundevereniging de Oerstreek. Daarna, wie geen tijd meer heb, ben ik het minder gaan doen. Uiteindelijk ben ik nu terechtgekomen bij de voorbereiding van de tentoonstelling over het onderwijs in de Oerstreek. Omdat ik zelf in het onderwijs heb gezeten en daar wel wat van weet. En vervolgens hebben ze me gevraagd of ik redactievoorzitter wil zijn van het jaarboek. En dat hebben we toevallig vrijdag gepresenteerd. Het 55ste. Kijk. En dat is natuurlijk knap werk hè, voor een vereniging. Heemkundevereniging is een grote vereniging. Hè. We hebben nog altijd 650 leden. Dat is natuurlijk toch... en als ze daar veel moesten publiceren elk jaar. Zit er ook, kunt er ook aanwas? Want heemkunde, ik speel Nee, even advocaat van den duivel, die hebben dan soms het stigma van, dat zien al de menkes vooral die vastzitten in het verleden. En die hebben dan een clubje en die publiceren wat, maar dat is niks voor, voor jonge mensen. We zien ook wel uitzonderingen tegengekomen al met dit programma. Nee, we hebben ook wel jong lui erbij natuurlijk, ook jong lui die publiceren. We hebben nu einde van de afgelopen jaarboek, dat is ja, dat is een hele geleerde mens. Bij hier over de streep publiceren. Een jonge vent, helemaal geïnteresseerd in de... Maar dan moet je eigenlijk het als volgt zien. Hè. Kijk, als je jong bent, dan kijkt ze vooruit, want de toekomst heb ze voor zich liggen. En dan ga je de wereld ontdekken. Op een gegeven moment dan heb ze zoveel geschiedenis achter zich. En dan kijkt ze eens om en dan zegt ze, verrek, daar zit nog een hoop achter. Ja, reflecteren hè? Juist. Ja. En dan duikt ze in die eigen geschiedenis en dan komt ze dus uit bij allemaal die dingen die achter zich liggen. Ik vond dat wel zo'n... Ik zag dat deze week op de televisie, nee, vorige week was dat. Het was een programma dat ging over Indonesië en Nederland en zo. Hè. Was daar in Indonesië een slimme mens en hij zei, kijk, wat is nu het probleem? Veel Indonesiërs die voor onafhankelijk werden, hebben de toekomst. Die loog voor u. En Geer had het verleden. Ja. Dat loog achter u. Dus Geer moest terugkijken en Veer moest vooruit kijken. En ik denk dat ze dat bij een heemkundevereniging hebben ze dat ook gehad. Op een gegeven moment kunnen ze in een levensfase dat ze zegt, maar nu wil ik het meer weten van wie dat nu achter mij. Ja. Kijk dan was dat stuurmisje van vooruit, dat hebben ze gehad. En dan zegt ze, als ik nu terugkijk, wat kan ik toch nog allemaal ontdekken wat ik niet wist? Ja. En dan komen ze erachter dat er zo verschrikkelijk vuil is. Ook bij dit jaarboek nu, wat we gepresenteerd hebben. Wat ik eens gedaan heb, ik heb het gepresenteerd als voorzitter van de redactie. Ik heb eens gekeken, er staan een 20-tal artikelen in. Hebben die artikelen nu meteen te maken? Onbedoeld ben ik erachter gekomen dat die artikelen ontzettend veel meteen te maken hebben. Waarom? Bijvoorbeeld er staan artikelen in hier over de roer. Over de roerbrak. Niet nu, in het verleden. Nu is die brak bijvoorbeeld afgelopen jaar, nee, begin van dit jaar, waar die afgesloten omdat ze de brak hebben gerepareerd. En dan ontdekt ze ineens, hé, verrek, is een barrière. Dan moet ik even rijden, maar nu kan ik niet naar de munt komen, ik moet een omweg maken. Nou, zo is dat in het verleden. Er stond een artikel in over de strijd van de Oostenrijkers tegen de Fransen in 1792, 93 geloof ik. Die bleven vasthangen aan die roer. Er stond een stuk in over de Staatsen en de Spanjaarden. Die op een gegeven moment zich hier aan die roer treffen en zich daar flink klop geven. Wat uiteindelijk nog slag afgelopen is van een hoop lui hier in de buurt. Want die hebben het loodje toen moeten leggen. En dan komt zo groot bij deze tijd de woeste wereld. Ja, de woeste wereld, daar hebben we vroeger van nu weer. Ja. Want we zitten er weer middenin. En wat ze nu allemaal bezoes gebeuren.
Dat is hier ook drukker. En Maar- als je met zo gaat bezig bent, dan zijn dat dingen die komen naar voren en die kunnen ze dan weer gebruiken. Ja, je moet zo zeggen, als je de lui bewust wilt maken van hoe ze leven en wat die omgeving, hoe in ze leven, wat dat betekent heeft, A, voor wat ze nu hebben, maar ook wat er allemaal aan te pas is gekomen om het zo weer te laten komen. Dat is wel interessant. Wie leuk is dat? Dat nog 55 jaar beukt er nog altijd nieuwe dingen over het verleden naar boven komen. Nou, borrelen. dat is fantastisch. Waarom is dat fantastisch? Omdat het gaat ook een beetje erom, je moest de verhalen wel kunnen vertellen. Hè. Kijk, je moest het verhaal zo vertellen dat jullie het interessant vinden. Ja. Dus als ik zeg, er staan allemaal verhalen in van tijden bewezen historische stof, dat is niet waar. Nee. Het gaat over de lui. En wat we nu daar zo bijzonder aan hebben gemaakt, dat heeft ook wat met de moderne tijd te maken. Hè. Vroeger moest je dich behelpen met archieven die anderen voor dich bewaard hebben. En wat ze dus nu doen, is dat je daar de menselijke verhalen aan toe kunt voegen. Ja.